4 verdachten in de zaak Smedema, met de Jood in Hegenberop voorkomen. Jeder sprutst de rugbank de 6 verdachten vrij, omdat net ontoond wordt koor Waterredmer Smedema de deerlijke klapjoeg in Club Q in april 2010. Het ministerie tekende Hegenberop aan. De zaak van 1 verdachte wordt Jood net behandelen, zijn advocaat is ziek. Bij een brand in een square in Koverderhiegen binnen juist 8 kjellen om het leven kwam. De oorzaak van de brand luidt mogelijk in de verwarmingslampen. De politiedochter nog onderzoek naar. Bij de brand kwam ik wat asbest vrij. Omdat de square redelijk op een rond zit, levert dat geen risico's op. Watten en Werk binnen erin slagen om de bezuiniging op de busdiensten voor een paar waarom te draaien. Ze krijgen tijdelijk een dienst op het dag bij. Arriva nam op 13 december de concessieoer van Connection en bracht het aantal diensten tussen Watten en Ljouwert waarom van 12 naar Zaan. Deputaire Jan Wietske de Vries heeft vanmorgen dik 12.000 handtekens gekregen. Het om handtekens van mensen die de petitie rond voor Omroep Friesland stiepje. Maar het initiatief moet bereikt worden dat het Rijk bij de bezuiniging op de publieke omroep rekening houdt met de bijzondere status van Omroep Friesland. Joen en vannacht kans op wat sneeuw en opklarings en het vriest 4 tot 8 graden. Morgen bewolking en ik kans op sneeuw, temperatuur tussen de -2 en -4. Er ziet dan een zwakke en matige eerste wind.